Goeien en welkom bij het Boppenslag Café. Joen is het thema IJs in Friesland. Aan tafel Jarko Nieweg van Tialf, Johan van der Kooi van de IJshal in Ljouwert, Jelle Wesselius van het Gewest Friesland en uw eigen Ilke Lok. En heel toepasselijk het publiek joen binnen voetballers van voetbalclub Akrum. En die kunnen vast heel goed reetrieden. Ze zijn krijg dat zal je naar Jereveen gaan. Altijd. Ik had er in Ljouwert een mooie baan komt. En dan kom ik bij het thema IJs in Friesland. Want hoe komt het nou met Tialf en wat moet er in Ljouwert komen? De menings binnen verdeeld. We bezieken het jong nog eens goed op een rietje te krijgen. Want hoe zit het ik alweer? Op 14 oktober 1960 werd Tialf Iepenet troch prinses Christina. Joggetje niet letter, in joggetje 86 krijgt de baan als tweede in de verhoud een oerkapping. En dat had resultaat. Voor even is Tialf de vlugste ijsbaan van de verhoud. In het eerste jaar sneuvel je de 10 wichtigste verhoudrecords. Maar na de komst van de baan op Grutte Hichten in Salt Lake City en Calgary is Tialf die status gauw weer kwijt. Nou, in 2012 is Tialf bot veroorderen. De lezen plan van Nijbouw. Een Nij Tialf bij het Apellense stadion kosten 100 miljoen euro. En er binnen vaststanders voor renovatie. Dat is volle goedkeper. Kosten 24 miljoen euro. De topsporters zijn duidelijk. Nevens Irene Wust kun je het beste Tialf platbanen. En ex-Sven Kramer wil Nijbouw. Maar de politiek beslist. BMW van het Jereveen willen Nijbouw. De gemeenteraad van Jereveen moet hem daar nog uitspreken. En in februari zal de provincie een standpunt innemen. Want die zal bij Nijbouw behoorlijk naar de boezematten. En dan is er ook nog de ijsbaan van Ljouwert. Die is dusdanig verouderen dat die absoluut vernijd worden mat. En dat het dan toch barren mat, werden er net een 400 meter baan. Maar ja, 2 grote ijsbaan in 1 provincie. Is dat net wat al te decadent, maar deze economische crisis? Nou, die vraag stelt Arjen de Boer en daar komen we vers toe te praten. Maar eerst meneer Nieweg. Jo willen renoveren van het Tialfstadion. In het kwad, waarom? Nou, heb ik dat gezegd? Ja, toch? Nee, ik heb gezegd, er moet in ieder geval wat met Tialf gebeuren. Dat wordt of renoveren of nieuwbouw. Ja. En als je iets doet, dan moet je het goed doen in beide modellen. En moet je een gezond financieel bedrijf er neerzetten. Dat is mijn eerste punt. En als je aan het eind van de rit, wat ik dan persoonlijk doe, dan denk ik, in deze tijd is renovatie goed genoeg. Dus je willen renoveren. Ja, maar... Je bent wat nuanceerder. Ja. Ilke Lok, hoppakee, zet er een nieuw stadion del. Ja, natuurlijk. We renoveren alle rekken en brekken die in 1960 in die baan op Tialf zitten, die neem je mee op een of andere wijze. Je maakt er eigenlijk een nieuw Tialf om dit oude Tialf heen te bouwen met sloeswerking om hetzelfde te krijgen in de sfeer van het milieu en van de techniek enzovoort. Je kent Sint-Wurgen met nieuwe technieken broeken. Stel je voor dat je nou eens die 100 miljoen dat die op 0 uitkomen. Je jou gewoon 100 miljoen, je zet het naar je stadion, de Del. En dan zeg je, draai nou eens een exploitatie. Begin op 0. Helemaal met 0 beginnen. Door waars met de HSL, dan gooi je de exploitatie er uit. Dan, de inzet er uit. Nou, en dan kan het op die manier. Een mooi, goed stadion. Sven Kramer had natuurlijk gelijk dat dit een klote stadion is als je in de rest van de wereld bent. Ik ga in Kolomna West, ik ga overal West en daar zie je fantastische stadions en die kennen al hier uit, die zijn exploitabel. En kleer is heel klok, dadelijk de reactie. Eerst naar Ljouwert, een 330 meter baan. Nou, zei Johan van der Kooi, dat kan. Maar Van der Kooi, een 400 meter baan in Ljouwert, dat mag toch ik kennen? Nee, nou het allerbelangrijkste is dat, en in het voorstukje weer het al even, wij willen bedriegen met sluiten. Nu 2 jaar is er geen ijshal in Ljouwert meer, als we niks doen. Dus het belangrijkste is dat er een nieuwe ijshal komen moet. We zeggen aan het einde ook even de lege beurs. Ik vind dat we in deze tijd in Friesland met z'n allen goed aan de beurs gaan moeten, maar ook naar de tak op gaan moeten. Dan is een 333 meter baan is een hele mooie baan. Die leidt onder andere in Nijmegen. Die zo voor een heel groot deel heel goed voldaan aan de behoeften die we met z'n allen hebben voor het rijden in Friesland. Maar als we nog verder aan de tak opstinken en als we het breed insjoggen, en dan ben ik het ook met Jelkingjes, dan zou een 400 meter baan heel mooi wezen. Ljouwert moet een 400 meter baan hebben. Wesselius, jou verzint Wurgje een heel soort ijsclubs in Friesland, van het Gewest Friesland. Dus ik recreanten, de mensen die onder de top zitten en 4 onder de top.
Hoe ziet het ideaalbeeld van Jode Ruud? Twabaan, nij Tialf, renoveert Tialf. Hoe ziet het in jouw plaatsje eruit? Nou, om heel kwart door de bocht te gaan. In ieder geval vinden wij het noodzakelijk dat er in ieder geval 400 meterbanen in Friesland komen. Die vraag die is er zeker vanuit de breedte sport, die ik met name verzint Wurgje. De spreiding in Friesland zou volle beter worden als je 400 meterbaan in Leeuwarden en in Heerenveen herkennen. Ik ben ervan overtuigd dat daarmee breedtesport zich nog verder ontwikkeling gaat. Het oren is dat ik moet er net om denken dat we de kans rennen laten dat er net investeerd wordt in een nij Tialf. Ja. Verbouw, nieuwbouw. Maar waar gaat je voorkeur naar uit? Daar bij de Nou, sportstad of zeg je van nou, dat stadion is niet mooi, daar kun je goed op renoveren, Nou, is volle goedkeper. Ja. Ik beredeneer het eigenlijk vanuit mijn positie als verzint-Wurger West-Friesland. En dan verzint-Wurger ik vooral de breedte sporters. Ja. Maar tegelijkertijd is het ontzettend belangrijk dat we hier in Friesland de topsportbaan van Nederland houden. Ja. En dus moet er heel snel een besluit daarop vallen. En als de investeerders en de deskundigen denken het is verstandiger om een complete nieuwbouw te doen, nou, laat ze dat dan maar doen. Ik denk dat er, maar dat is een persoonlijke mening, dat er misschien wel eens wat te min argumenten binnen om net het huidige Tialf op de huidige plek te verbouwen. Ja. En met verbouw, als ik de som Jild bezoek, dan denk ik van, elke zou krijg van ja, dan moet je er al een heel stadion omheen bouwen. Nou, misschien hoeft het zo grof net, maar ik denk dat je een heel goed resultaat deelt zetten kunnen op dezelfde plek. Op dezelfde plek. En die weg, deze man praat nou naar jouw hart, steeds maar, hè, bij de renovatie. Niet over de baan naar Leeuwarden, daar komen we straks nog over te praten. Maar wat is voor u het grote argument van die renovatie? Wat zou voor u het grote argument zijn? Is dat het geld? Uiteindelijk is dat ook het geld, ja. En de plaats. Want ik vind de plaats van de nieuwbouw, dat vind ik ongelukkig daar bij het voetbalstadion. Zie je ook als in de rapporten, heb je toch te veel zinnen hebben ze moeten gebruiken om uit te leggen waarom dat een goede plek is. In mijn ogen is dat geen goede plek. Je moet concurreren met het voetbal en je moet allerlei maatregelen treffen om te voorkomen dat mensen... niet samen doen. Nee, concurreren met de toegang. Sorry. De toegang om het te komen. Logistiek. De logistiek. Ja. Er moet behoorlijk geïnvesteerd worden. Er komt een parkeergarage. Met als gevolg, de parkeergarage moet betaald worden. En het wordt voor de schaatsers duurder. Ze zullen toch een kaartje voor de parkeergarage moeten betalen. Ja. Het wordt sowieso duurder misschien omdat die hal duurder is, of net? Nee, ik dat denk je net, de kaartjes gaan net maar... Mits het project goed afgefinancierd is, hoeft dat geen effect te hebben. Hoeft er geen verschil te zijn tussen nieuwbouw en renovatie wat het kaartje betreft. Ja. De bijkomende kosten kunnen wel eens groter zijn. Ja, de parkeerkaarten en dat soort dingen. Nou, Lok. Maar dan maakt die voetbalsupporters gewoon in die kelder. En ik betaal je, dan is dat en dan is dat probleem weer opgelost. Ja, dat probleem weer opgelost. Ja. Ja. Nee, maar laten we wel wezen dat er zijn 6 grote evenementen, of 5 of 6 grote evenementen in Tialf. Zandje voetbalwedstrijden. En dus je kunt wel een aantal dingen... En wat 12 weekend. Er kunnen wel een aantal dingen met de voetbal afkaarten dat het niet samengaat. Maar er zal altijd... Er zijn geen 6 weekenden dat voetbal er niet is. Nou zei Elke Lok, het is niet te doen, zo'n renovatie met van alles eromheen, om dan toch nog die topsportbaan te krijgen. Nou, daar ben ik het absoluut niet mee eens. Normaal, ja, u weet me nou alleen maar over renovatie te praten, maar goed, dat wil ik best. De plannen die ik gezien heb voor renovatie, als je kijkt wat het resultaat van is, dan komt dat uiteindelijk heel dicht bij nieuwbouw. Technisch gezien is de baan bijna hetzelfde als nieuwbouw. Je gaat dezelfde koelmachines, dezelfde ventilatie en dezelfde soort baan ga je daarin leggen. Het hele dakmateriaal, er moeten aan de zijkant al je dingen bij komen. Er moet een nieuwe luchtverversing in. En dan zit ik van, door nou alles wat verkeerd is daar op het groen, want daar zitten al die oude dingen. Ja, maar Elke, dat is wolvolle goedkeper als nijbouw, toch? Nou ja, me dunkt. Friesland heeft er nu al onder de schouder genomen, hij is 1 miljard verkregen, dat zit nog steeds op de bank. Gaat er dan nooit uit, jongen? Volgens mij wil Johan ik wat zeggen. Nee, nou ja, ik ben het wel eens met het feit dat we echt naar de centjes moeten. En dan speelt het ook even de factoriaal mee, waar op dit tijd ook wat gebeuren moet. En altijd inhouden zo dat we op dat plan
48 miljoen uit de holen besparen en daarvan kunnen we een hele mooie baan in Ljouwerdal zetten. Nou, dan ga ik maar niet weg mee. Met dat plan lijkt al klaar. Vat dat één betocht dat Ljouwert hoe 2 jaar tegen. Maar dat is nou wel een feit. Nou, Dus dat is net weer. Dat is Nee. eigenlijk al heel lang bekend dat wij mijn sluiting dreigt Ja. hebben. En is het nou ook wel tijd om daar heel hard nou een beslissing over te nemen. Maar het speelt al hier. En dan komen we nou weer even op het verhaal van Ljouwert uit. Want Nieuweg zei, my god, net beginnen aan een 400 meter baan in Ljouwert, want we concurreren elkaar daar. Ja. Ja. Zeg het Maar maar. dan is kijk, dat er in Leeuwarden iets moet gebeuren, dat begrijp ik. En er moet ook een nieuwe ijsbaan, als er een ijsbaan komt, laten ze dan hetzelfde doen wat ze nu hebben. Dat de kinderen hier kunnen leren schaatsen en dat als je dan verder wilt, dat je dan naar Tialf gaat, dat is prima. Maar als je hier een 400 meter baan legt in Leeuwarden en een 400 meter baan in Heerenveen, dan deel je de provincie op in tweeën. En mijn schatting is dat je dan zo'n 2,5 à 3 ton in exploitatie mist. Ja, maar mist een Wesselius Tialf. en Wesselius zei van nee, het lukt alleen nog maar mensen rond, toch? Ja. Ja, ik ben ervan overtuigd dat het onherroepelijke versterking wijzen kan. Natuurlijk weten we hebben door een investering en vervolgens hoe exploiteer ik dan beide zaken. Natuurlijk moet er de nodige aandacht voor wijzen. Ik ben ervan overtuigd dat als Tialf, en laten we daar is best ik verdwan, dat we daar een onherroepelijke A-statusbaan voor de komende 15, 20 jaar van maken, de eerste in Nederland, dan zal dat topsport zal daar optimaal moeten kunnen functioneren. Dat is één. En dat betekent vervolgens ook dat de druk van topsport op het huidige, ten opzichte van het huidige Tialf groter wordt. Daarbij optelt het aantal commerciële activiteiten die Tialf misschien trekken kan. Dat moet ik, zo'n de exploitatie die eronder leidt. Nou, dan zal dat in ieder geval, ik wil het zeggen ten koste, maar in ieder geval zal er spanning komen op het aanbod breedte sport, zodat wij dat graag zien willen. Ja. En ik denk onherroepelijk dat het geweest, maar alle clubs die er binnen een hele goede combinatie met ze kennen in Oerlis, met Ljouwert en Tialf om een perfect aanbod te Nou, krijgen. ik denk dat ik als van je- wel even aanvullen worden dat dit in Noord-Holland in wezen een periode in gebeurd is, werd 400 meter baan wien. En uiteindelijk blijkt dat inderdaad die merken zich vergrutten had en eigenlijk de 400 meter baan prima draaien en hele goede bezoekers loeken. Dus de merken vergrutten Ja. als dat goed faciliteert. Maar Nieuweg is net wat joegen. Als ik kijk naar de ontwikkeling van de recreatie en breedte sport en het schaatsen in zijn algemeenheid, moet ik helaas zeggen dat de laatste jaren daar geen positieve trend in zit. Ik zie minder aantal bezoekers in Tialf. Het eerste half jaar, de eerste 3 maanden dit jaar, zat ik 20% onder het niveau van vorig jaar. De eerste Maar dat is raar toch dat het gewest daar niet terecht kan? Wacht even, ik heb het over de recreatieschaatsen. Ja, joh, in het eerste doet instantie. recreatieschaats. Ik zie dat daar een neergaande lijn is. Dat is al langer aan de gang. Ja. En als ik kijk nu naar de exploitatie van Tialf, en dat is echt, dan moet je de dubbeltjes en kwartjes echt een keer omdraaien voordat je ze uitgeeft. Dit jaar zullen we in een negatief resultaat zullen we eindigen. En toch dat zijn is geen ruimte. Ja, maar en toch zijn ten aanzien Wesselius van van het wij gewest- kunnen maar als clubs eigenlijk niet eens meer terugten. Het is te druk. We krijgen geen oeren meer. Ze leveren uren in omdat ze niet meer kunnen betalen. Nou, ik wil er wel op reageren op dat oeren inleveren, Ja. want dat heeft natuurlijk een oorzaak. Uw trainingsclub met 15, 16 clubs in Friesland die hebben onder het Gewest-Frieslands voedingsgebied, die zitten wel worden bij een aantal problemen geconfronteerd. Oeren die we uiteraard graag aannemen, maar daar zit soms toch een heel vreemde tendens in. Wat ze inleveren voor toernooien of voor andere activiteiten en dan krijg ik ontevreden leden. Het barst toch ergens uit zien voegen. En dat gaat ik ten koste van een aantal leden. En als wij dan constateren van ja, dan vervolgens ik nog deelname aan wedstrijden, rent waarom? Ja, dan moeten we noodgedwongen uit financieel oogpunt een jongen inleveren. Hebben we dat dient en er blijkt dan toch meer druk te komen op die Dan wedstrijden, kun je er net meer te dan kunnen we er net meer terug. Nee. Want zou je de feiten wel. En toch zit niet weg van de exploitatie van Tialf, of de bezoekersaantal. Daar komen we dadelijk even over verder te praten, want het is best een ingewikkeld probleem dit. En dus ben wij even de ijsbaan van Tialf opgaan om eens te vregen wat nou eigenlijk die echte broekers ervan vinden. De topsporters en de recreanten. De 2 vragen dat het om draait binnen 1. Moet er een nieuw Tialf komen of volstiet een renovatie? En 2. Moet er ook in Ljouwert een 400 meter baan komen? We beginnen met de eerste. Verbouw of nijbouw?
Dit vinden de recreanten die het alle dagen massaal op het ijs staan. Ze kan hier wat verbouwen. Het is mooi genoeg. Als het even kan, zou het mooiste zijn een nieuw T11 bij het stadion. Net naar die sportstad, want dat wordt niet een commercieel gedoe, dat vind ik niet. Deze baan is prachtig mooi. Zelfs Jannie Davis zei het, perfect, niks meer ontwaan. Een boetenlandse topper die het zou het niet meer ontwaan. Maar wat vinden de Nederlandse profs? Ja, zelf ben ik eigenlijk wel, denk ik dat verbouw wel voldoende is. Kijk, er moeten natuurlijk een goede trainingslocaties zijn. En nou, ik heb hier ook al vrij weinig over te klagen. Zolang de omstandigheden maar goed en gelijk zijn voor iedereen, ben ik al gauw tevreden. Ja, ik weet het ook net. Ik drie keer ik me altijd wel best. En ja, nee, T11, ja. Reetrietcoach Jan Ikema is het net maar de man niet eens. Hij is een uitsprutsen vaststander van een nagel naar T11. Ik vind gewoon dat er moet gewoon naar je baan komen. Wij gewoon internationaal iets meer te kennen met grote baan als Astana, Chelna, Binsk en al die mooie plakken. En dan discussie nummer 2. Is Friesland goed genoeg voor 400 meter baan? Oftewel, moet Ljouwert het rekking in krijgen? Ja, waarom moet dat zo tegen bij elkaar? Ik vind, nee, dat vind ik net nodig. Nou, ik vind dat er in Ljouwert een goede baan komen moet. En het mag voor mij wel 400 meter baan worden. Het gaat een beetje ten koste van T11, denk ik. Nou, ik vind het wel mooi dat er een 400 meter baan in Ljouwert komt. Ik ben in Fransje, nou, een mooi sticht dichterbij. IJsclubs uit Noord-Friesland had er baat bij, maar de topsport ook, nevens Ikema. Eigenlijk zouden we in Ljouwert een hele mooie 400 meter baan bij hebben moeten. Dat mensen die van bij Dokkum, Verwert en al die kanten op, dat die daar een baan hebben. En dat we nog tot een hogere prestatie komen hier in Friesland. Topsport krijg je ook door een hele goede basis, de breedte sport. En ik denk dat je dat met 2 banen alleen maar stimuleert. Nou, we kunnen stellen, de meningen zijn verdeeld, maar de oer een 400 meter baan in Ljouwert slacht hij toch echt oer van doen. Dus niet weg, die strijd heeft verlen. Dat denk ik niet. Nee? Nee? Nee. Ik denk dat het gezonde verstand toch zal zegevieren. Uiteindelijk zal zegevieren, ja. Het is echt, Friesland is wat dat betreft, en de sport is niet groot genoeg om daar zo'n exploitatie rond te Friesland krijgen. had je zo'n verstaan dat het om reetrieden gaat. Ze hebben... Friesland die is met reetrieden zoals jullie het noemen, dat staat hoog in het vaandel bij de Friesen, vooral als het Fries buiten. Ja. Maar niet als het op een 400 meter baan is. Dan valt dat toch tegen. Ja, Dat zien we ook in de zomer. We hebben 3 weken, soms 6 weken zomerreis. Wat zien we dan? Niet de Friezen. De Friezen zijn dan op het water en niet op het ijs. Nee. Mercedes? Maar ik ben ervan overtuigd, dat is 60 kort door de bocht. Ljouwert liet nou al zien dat ze een hele grote aantrekking hebben van bepaalde doelgroepen. Dat rent hartstikke goed de laatste jaren. Als je de 400 meter is daar lezen, dan komt er nog een doelgroep bij. Daar ben ik zwier van overtuigd. En die doelgroep, diezelfde, die gaat nou echt net al in het elftal op dit moment. Nee, nou. Je moet samenrekenen, tussen 61 en 67 is er tussen Ljouwert en Heerenveen een hele strijd geweest. Wij moesten aan de 400 meterbaan in Friesland komen. Die kwam in Heerenveen, het Ljouwert verlen. En wat doet Ljouwert? Die gaat een periode later op een 170 meter baan. Ja, tot 20 is het. Ja, maar Maar tot de binnenbocht. Helemaal ik zeg maar wat. 400 meter inzetten. En dan kan je altijd nog zeggen van, nou ja, dan maar met 300 niet te meten. Ik wil weer even naar de yieldzaken, jongens. Want of het nou hoe Ljouwert of hoe Nijbouw of hoe dat soort zaken hebben. Er is, de Nijbouw kost het 100 miljoen. Is dat bij benadering of kan dat samen 120 worden? Hoe zit dat? Nou, En de zicht op. Het rapport geeft aan dat er een indicatie is en ook niet meer dan dat. Nee. Ten aanzien van de renovatie is er iets meer nagekeken en gedetailleerder. Dus dat is zekerder? Ik denk dat dat zeker is. Ja. En zeker de bedragen die genoemd zijn in het rapport, die zijn in mijn ogen aan de hoge kant. Maar in hoeverre is het reëel om 100 miljoen voor zo'n baan? Nou, ik zit er precies uit te lezen. Er is al $100 miljoen uitgegaan aan Tial voor de laatste renovatie. Die had eigenlijk net zo vol opsmitten. Dat had even wat worden dat goed weer. Dat is een heel liets bedragje. Ja. Er moest echt iets goeds meidje. En we hebben centen zat. De provincie Friesland en die had centen zat in werkgelegenheidsproject. Is helemaal geen probleem. Sinterklaas wel. Ja, nee, nou, dan ben ik maar Sinterklaas. Maar ik had voor andere dingen net over die vleesbasis. Ik wil je leveren. Ja. Gooi dat op Tial.
ja, dat is, Nou, Helly vind bent er nog alles wat. even bij. Ja. Maar 100 miljoen voor... en dan is inderdaad ik nog de vraag van... wordt het een topsportbaan of wordt het inderdaad een breedte sportbaan... dat elke hier nog Hoe te verhield jou de provincie en de gemeente hier dan voetbalveld? Meestal je gratis op. Hoe zal het voor de betaling? Ja, maar 100 miljoen, Ja, dan kun je misschien... Hè, als je steeds... je Ja, maar goed, kijk, afgezien van al die plannen, wat men dan wil, al financiert men alles af, dan moet je toch nog zorgen dat de exploitatie van een ijsbaan of een tennisbaan is toch wel iets anders. Een simpele, ik heb dat rondje gemaakt 2 jaar geleden of 3 jaar geleden toen we begonnen zijn om te kijken of er behoefte was aan 2 banen, een toptrainingsbaan. Aan het eind van het rondje, na een maand, kwamen ze tot de ontdekking dat er niemand was die daar geld in het zakje had gedaan. De KSB wil niet meer betalen, kan niet meer betalen. De gesponsorde ploegen die willen niet meer betalen. De sponsoren willen niet meer betalen. Er komt niemand meer die al die miljoen exploitatie die daarbij komt. Al voor de 400 meter baan is geen dekking. Al diezelfde mensen gaan in jongen 20, 30, 40 zijn van... er mat net een dak op Tial en we komen er nooit te rieden. En al die mensen in de 86 die rieden... We worden nooit, we worden vervolgens meer van betalen. voorzichtig, ja. Ja, maar je zult mooi, dat is het mooie einde van het nee, hè? Je zult er moeten bouwen op basis van een businessplan. En als dat businessplan geen dekking geeft, dan zijn we toch niet gek dat we dat doen. Dan wil ik het nog even over de politiek hebben. Hè? Want we kunnen hier oeren hoe praten met z'n en Nieweg vindt dit, Lok vindt dat, Wesselius van de Kooi. We hebben al hier verschillende meningen. Uiteindelijk moet de politiek beslissen. En uiteindelijk moet daar het ik wij komen. Nou wonen we heel graag de politiek aan tafel hebben hier van de Joen. Ze banen hun er net om, hè? Hoe kan dat? Waarom blijft dit zo gevoelig? Je kan hier toch een open discussie over vieren? Of net? Goed, ja, dat ken ik. Het gaat alleen om een hele grote geld op dit stuit. En het gaat om 2 belangen. En daar zit ik nog wel jaren ver en Ljout. Volgens mij is het vrij simpel. Hier in de Jood ik wel aan tafel zitten kind. Wij moeten met allen als Friesland Schengen en reetreden van heel Friesland. Daar moeten we topsport blijven faciliteren. Ik vind vanuit Ljout dat we absoluut een stap zetten met in Jereveen. Dat had dus in het verleden ook een hele grote bracht, een hele grote historie. Een stap zetten met in Jereveen in... Nou, in ieder geval dat er een topsporthal werd we echt weer vooraan staan. Wij zijn uiteindelijk als Friesland de schaatshoofdprovincie van de wereld. Ja. Dat willen wij zelf graag. En dat moet wat blijven en er moet wat gebeuren. En daarnaast maar we dan echt zien van nou, waar gaan we dan, als we topsport in Jereveen, waar maken we dan de breedtesportbargje? Die bargje weer in Ljout. En dan is het midden eerder dat dit stuit de reetrieders vanuit Dokkum naar Greensta rijden, vanuit Frensie en Haans rieders naar Hoornta. Wij moeten verdorie om onszelf denken hier. En intussen geharden waren we maar snel hier en dit aanste Almere of Utrecht of Rotterdam er maar een topsportbaan van terug. Dead body natuurlijk. Ja. Dat is eigenlijk... Nou ja, jongens, als we er net iets uitkomen, maar snel. Als Ljout en Jereveen al net iets geven. Nee, maar ik zeg bij Celis gelijk aan, want Sima, Sjoerd Galama, die zetten de sok even en Konst had het nou in de portefeuille. Ja. En het is zachtjes, suddert het voort. Want we moeten net al te volle erop praten, want we weten net hoe het komt en wat krijgen we er al nog bij. Maar wat moet er nou gebeuren dan? Ik vind het op zich, ik beluister natuurlijk wel een wil in de provincie op dit moment om te zeggen van we willen investeren in de reetriedersport. Nou, elke en de politiek, misschien van het verschil is wat van mening. Dat vind ik hartstikke belangrijk. Ik weet uit diverse gesprekken, maar die had iedereen op dit moment, dat met name de steden en ik hoor partijen zich bewust binnen dat er heel binnenkort een besluit vallen moet. Ja. En als we dat net machinaal omduggen, dan ben we het net wurg machinaal hier in Friesland om nog over reetreden te praten. Want, laten we eerlijk wezen, het Tialf is de hoofdstad van de wereld, jongens, als je dat krijgt, voor wat reetreden betreft. En dat mogen we ook zo horen. Ja, daar ben ik met Wesselius wel eens. Ik denk dat men nu wel beseft dat er een besluit genomen moet worden. Absoluut, ja. Zoals nu ook in de planning is dat dan in februari moet het dan gebeuren. 22 februari geloof ik in de Staten en een week daarna in de gemeenteraad. Maar goed, uiteindelijk is de Staten zijn bepalend van die moeten het geld ter beschikking stellen. Alleen dan hoop ik wel dat als ze dan met een plannen komen, dat ze dan ook genoeg geld op tafel leggen. En daar maak ik me wat zorgen over. Okay. Van die plannen zoals ze nu liggen, en even heel simpel gezegd, 100 miljoen, waarvan 20 miljoen uit de markt moet komen, dat vind ik een irreëel verhaal. Dat kan, de markt die legt helemaal niks op tafel en als ze wat op tafel leggen willen ze er wat voor terug en dan krijg je een exploitatie voor je kiezen. Ja. Ik denk dat in het model Friesland geen 40 miljoen, maar dan 55 miljoen op tafel moet leggen en 5 miljoen moet dan maar door het stadion opgehoest worden.
En dan heb je ook een goed verhaal richting overheid. Dat jij dus ook meer doet dan de centrale overheid doet. Ja. En in de renovatievariant, idem dito. Dan moet je niet 8 miljoen of 10 miljoen in renovatie, dat kan niet. Nee, Dan ja. kan je maar 3 miljoen van het CIALF doen. En de rest moet uit de regio Ja. komen. Zij is- Friesland. De eerste keer dat ik klik heb, dan eindig je met Hij heeft no, wel vaker inderdaad. gelijk, maar- Dus wacht je het al. Na je weekend zit je om tafel, Nee, hè? maar Friesland die moet meer, toch meer geld op tafel leggen. En Zo is dat. Dat is er ook Er wel. moet meer geld op tafel komen. Na je weekend zit je met de mensen op tafel hè, van de provincie. Ja, dat zou ik zo vertellen. En doe ja. ik, hè? Ja. Ja, dus dan is het verhaal duidelijk. Ik hoop je dat seizoen hebt, dus dan weten ze al wat er komt. Ik wil je bedanken voor de komst hierheen, voor je verhaal. Ik hoop je mensen thuis dat het iets duidelijker worden is en dat je je standpunt wat meer bepalen kan. Dit weer het weer voor jou. Na je weekend dan ben we er weer. Dan zit collega Arjen de Boer op dit plak, maar weer oren gasten. Voor nou een heel noffelijk jongen te wensen. Doeg, die gedaan.